Wie is er eigenlijk de baas op het internet? Dit is de Universiteit van Nederland. Wie van jullie weet nog precies waar hij was op 8 februari 1996? Mag ik wat handen zien? Wie weet waar hij was? Meestal bij grote gebeurtenissen weet je nog precies waar je bent. Dus misschien is dit een beetje langs u heen gegaan. Maar op 8 februari 1996 is het internet onafhankelijk verklaard. John Perry Barlow schreef op zo'n A4'tje The Declaration of the Independence of Cyberspace. En we hebben een filmpje van de eerste woorden van die declaration. Governments of the industrial world, you weary giants of flesh and steel, I come from cyberspace, the new home of mind. On behalf of the future, I ask you of the past to leave us alone. You are not welcome among us. You have no sovereignty where we gather. Barlow verklaarde het internet onafhankelijk. En dan is de vraag natuurlijk, wie is die Barlow? Hoe kan hij het internet onafhankelijk verklaren? En van wie verklaart hij dan dat internet onafhankelijk? Eigenlijk, wie is de baas op internet? Wie heeft de macht op internet? Om die vraag te beantwoorden moeten we een tijd terug in de geschiedenis om te kijken naar het begin van het internet. En dat was eind jaren 60. Eind jaren 60 was het Amerikaanse leger, onderzoeksinstituut DARPA, dat een nieuw netwerk wilde. Tot dan toe waren de netwerken wat we noemen centraal. Centrale netwerken betekent dat er één punt is waarbij alle connecties samenkomen en die alles met elkaar verbindt. U kent allemaal waarschijnlijk wel de filmpjes waarbij iemand opbelt en dan zit er zo'n mevrouw met zo'n bord met allemaal van die pennen die ze dan in het juiste ding doet als je iemand wil opbellen. Dat zijn centrale netwerken. Het probleem met een centraal netwerk is, als je daar een bom op gooit, dan is het hele netwerk weg. Dus het Amerikaanse leger wilde een netwerk wat decentraal en gedistribueerd was. Dus als je een bom ergens op gooide, dat het netwerk gewoon bleef draaien. Nou, zo gezegd, zo gedaan. Ze schreven een competitie uit. En die competitie werd gewonnen door universiteiten. En die universiteiten die gingen aan de slag met de ontwikkeling van dat internet. En in oktober 1969 was het de University of California, wat verbonden was over 500 kilometer afstand met het Stanford Research Institute. En dat waren de eerste twee nodes op het internet. De eerste twee connecties op het internet. Dit is de tekening zoals we hem toen hebben gemaakt van UCLA. En het klinkt nu allemaal vrij simpel. Je maakt een verbinding met elkaar. Maar het was toen revolutionair. Dat netwerk was verbonden en ze gingen testen of dat netwerk werkte. En ze gingen over dat netwerk het eerste bericht sturen. Het woord login. Ze typten op het toetsenbord typten ze in de L. En vervolgens belden ze op, letterlijk belden ze op naar de andere universiteit. We hebben de L gestuurd, heb je de L gekregen? Ja, we hebben de L gekregen, groot feest. O, heb je de O gekregen? Ja, we hebben de O gekregen. Nou, handen in de lucht, champagne. G, heb je de G gekregen? Nee, netwerk gecrashed. Ja. Opnieuw opstarten en toen de tweede poging werkte dat internet. En dat was de geboorte van het internet. In 1970 vier nodes op het internet. 1971 15. 1974 37 nodes. En het werd steeds groter en het werd steeds groter. En dat netwerk werd eigenlijk in het begin primair gebruikt voor e-mail. Je kon het internet midden jaren 70 zien een beetje als een hele grote WhatsApp-groep van wetenschappers. Die met elkaar berichten uitwisselden over onderzoek. Maar het internet dat groeide en groeide en er kwamen steeds meer netwerken bij, er kwamen steeds meer partijen bij. En met de komst van de eerste internetbrowsers werd het ook voor de gemiddelde consument toegankelijk. De Netscape Navigators van deze wereld, u kent het waarschijnlijk nog wel. En omdat dat internet steeds groter werd, steeds belangrijker werd, kwam er geld in en kwam er ook
steeds meer ruzie op het internet. Want er kwamen steeds meer mensen, die hadden allemaal andere ideeën, gingen ruzie maken. En dat was het moment waarop de overheid besloot, de overheid van de VS, die dat internet uiteindelijk gefinancierd had, om te zeggen, wij gaan dat internet reguleren. Wij gaan een wet maken en die wet, dat was de Telecommunications Act. En een specifiek onderdeel van die Telecommunications Act was de Decency Act. En dat was eigenlijk, je moet je netjes op het internet gedragen, anders kan de overheid ingrijpen. Nou, dat was iets waar John Perry Barlow boos van werd. Barlow was namelijk de baas van de Electronic Frontier Foundation. En die Frontier Foundation, dat is een digitale burgerrechtenorganisatie, bestaat nog steeds. En die keerde zich tegen censuur. En Barlow zei dus, jullie overheden, jullie hebben helemaal niks te zoeken op dit internet. Dat internet is van ons, wij hebben dat gemaakt, wij zijn de gebruikers. Jullie regels gelden hier niet. En oh nog wat, jullie juridische concepten werken hier ook helemaal niet. Want al jullie juridische concepten zijn gebonden aan de fysieke wereld, zijn gebonden aan materie. En hier in cyberspace is geen materie. Nou, dat is dus heel interessant voor ons als juristen, want hij zegt eigenlijk van de wet werkt niet meer, het recht werkt niet meer. En hij heeft eigenlijk best wel een sterk punt daar. Want macht, zoals wij dat noemen als juristen, jurisdictie, is altijd gebonden aan landsgrenzen. Je bent de baas in een bepaald land en je maakt de regels voor de burgers en je handhaaft die regels. Dus je maakt de wetten en je handhaaft die wetten. En die verschillen per land. En het internet is grensloos. Nou, dan kun je zeggen, goed, moeten we dan niet een globale wet maken? Een globale wet voor het internet die voor iedereen geldt. Heel goed idee, maar wel heel lastig. En ik ga dat aan jullie laten zien door jullie een aantal vragen te stellen. Wie van jullie vindt het oké om online nazi-vlaggen te verkopen, zodat je daarmee gezellig kunt rondparaderen, bijvoorbeeld bij een dodenherdenking? Wie van jullie vindt dat oké? Steek je hand op. Niemand. Wij vinden dat in Nederland niet oké. Maar in de Verenigde Staten gebeurt dat. Daar is de vrijheid van meningsuiting zo belangrijk dat je daar met een nazi-vlag mag rondlopen. Tweede vraag. Wie van jullie vindt dat het volgende verboden moet worden? Online verkoop van alcohol, zodat je een fles drank online kan kopen en die gezellig op kunt drinken. Wie vindt dat dat verboden moet worden? Hey, mensen van de blauwe knoop hier, vinden jullie ook allemaal oké? In Saoedi-Arabië daarentegen is dit verboden. En tenslotte, wie vindt dat de gaykrant verboden moet worden? De Russen vinden dat de gaykrant wel verboden moet worden. Dus alle wetten verschillen per land, omdat landen nu helemaal anders denken over wat goed en fout is, wat het recht zou moeten zijn. Maar dat internet maakt het mogelijk dat iemand vanuit Rusland, die graag naar de gaykrant wil, vanuit Rusland die website in Nederland kan bezoeken. En hoe ga je dat dan tegenhouden? Hoe ga je dan de wet handhaven? Dat is nog niet zo eenvoudig. Je kan bijvoorbeeld niet als Rus zomaar zeggen, als Russische premier, van joh, Nederland, haal die site offline. Nederland zal daar niet aan meewerken. Het wordt dus heel moeilijk voor Rusland in dit geval om zijn burgers te voorkomen dat die websites allemaal gaan bezoeken. Dus als land kun je niet dat tegenhouden. Er is geen centrale controle op het internet. Dat was nu juist het hele idee van dat internet. Maar ja, misschien is er toch één iemand geweest die dat wel kon. En dat is deze man. Dit is John Postel. En John Postel was een van de medeoprichters van het internet. Hij was er vanaf het eerste moment bij de ontwikkeling van het internet. En hij had een hele belangrijke taak. Hij zorgde namelijk dat alle nummers op het internet en alle adressen geregistreerd werden en vindbaar werden. Je moet je dat een beetje zo voorstellen. In het begin had je 4 nodes, toen werden het er 37. Nou, er was een A4'tje waar dat op kon en op een gegeven moment werd dat te veel. Dan zeiden ze, ja, wat moeten we nu? Iemand moet dat bijhouden. En John, hele aardige man, die zegt, joh, ik doe dat wel. Ik ga dat wel bijhouden. Nou, dat leek een heel goed idee, want het waren maar 37. Maar het werden natuurlijk duizenden, tienduizenden, honderdduizenden. En John,
hield dat allemaal netjes bij. Hij hield als het ware het telefoonboek van het internet bij. Hij was het telefoonboek in feite. En het ging allemaal goed en hij deed dat allemaal netjes. En het werd groter en groter en er kwamen steeds meer bedrijven op het internet. Die werden ook allemaal netjes door John op die grote lijst gezet. En het werd op een gegeven moment zo groot dat een deel van het werk door de Amerikaanse overheid werd uitbesteed aan een bedrijf, Network Solutions. En dat bedrijf dat voerde uit wat John in feite zei. Het internet werd dus groter, het internet werd belangrijker. En op een gegeven moment, de Amerikanen wilden meer controle over dat internet en ze wilden ook meer geld kunnen verdienen aan dat internet. Maar de burgers, de gebruikers van het internet, die wilden eigenlijk dat dat niet gebonden zou zijn aan één land. Postel wilde dat ook niet. Die wilden liever dat het globaal georganiseerd werd. En bijvoorbeeld onder de Verenigde Naties kwam te hangen, want het internet was immers van iedereen. Daarnaast was hij ook niet blij dat Network Solutions heel erg veel geld verdiende aan dat internet. Dus op een gegeven moment was het voor John genoeg. John dacht, ik ga mijn voet in het zand zetten, ik ga wel eens wat laten zien. En John had dat telefoonboek en dat telefoonboek dat werd gebruikt door mensen om sites te kunnen vinden. Anders kon je de sites heel moeilijk vinden. Als u nu naar google.com gaat, typ u Google in, maar achter de schermen maakt u contact met het telefoonboek van John om die website te koppelen aan de juiste server. En John die was er klaar mee en die zei, weet je wat, ik ga het weghalen bij Network Solutions. Hij maakte een kopie van dat telefoonboek en hij vroeg al zijn vrienden die de regionale telefoonboeken van het internet beheerden, stop met verwijzen naar Network Solutions, verwijs allemaal naar mij. En toen hij dat deed, in 1998, misschien geïnspireerd door Barlow, toen hij dat deed, was voor even John de absolute baas op het internet. Hij wist waar alle computers waren en niemand anders meer. Het duurde 2 minuten voordat het Witte Huis bij John, zijn baas van de universiteit, aan de telefoon hing. Wat ben je in hemelsnaam aan het doen? En John werd op het matje geroepen. Wat ben je aan het doen? Je maakt het internet stuk. En John werd gedwongen, stand te peden, om controle terug te geven aan de Amerikaanse overheid, aan Network Solutions. Hij ging ermee akkoord en niet heel veel later werd John uit zijn functie ontheven en werd het onder de Amerikaanse overheid gehangen. En het treurig einde van het verhaal is dat John waarschijnlijk mede door al deze ontwikkelingen een paar maanden later overleed. Een van de grootheden van het internet. Het telefoonboek is dus heel belangrijk. En die titanenstrijd tussen gebruikers van internet en overheden, landen, is dus gewonnen in dit geval door landen. De VS heeft controle over dat telefoonboek en heeft dus eigenlijk de meeste macht op het internet. En dat is nog steeds de situatie van vandaag. Maar ze maken niet echt gebruik van die macht, omdat je kan een telefoonboek kun je verscheuren, maar nog steeds staan de computers dan nog online. Je kunt ze alleen veel minder makkelijk vinden. Maar wat kun je dan wel doen als land? Heb je dan als land nog macht om je eigen wetten op het internet te handhaven? Ja, wel degelijk. Je kan bijvoorbeeld websites filteren en blokkeren. Je kan de internet service providers, de Ziggo's, de Access for All's van deze wereld, als overheid dwingen om bepaalde websites niet meer door te geven. Je kan ook grote bedrijven, Facebook, Google, verplichten om bepaalde content niet meer door te geven op internet. En uiteindelijk kun je ook internetgebruikers, in ieder geval in je eigen land, gewoon als overheid in de bak gooien. En hoe komt dat nou? Dat komt omdat dat internet, ook al zei John Perry Barlow van dat staat los van de fysieke wereld, is door die internet service providers, door de kabels in de grond, door alle servers, onlosmakelijk verbonden met de fysieke wereld. En daar is de overheid nog steeds de baas. Goed. Ik heb u het treurige verhaal verteld dat landen de baas zijn op het internet en niet wij burgers met z'n allen. Maar u wilt natuurlijk uiteindelijk weten van ja, dat is allemaal leuk en aardig, maar ik wil gewoon weten hoe die gênante foto van mij offline gaat. Dat ga ik u vertellen in het volgende college.